Het is niet de eerste keer dat ik op stap ben met de nieuwe Toyota Corolla, voorzien van de vijfde generatie hybride aandrijflijn. Nee, dat klopt, want je hebt hem al gereden gedurende de introductie in Brussel, als ik het goed heb, maar ook gedurende de introductie in Spanje. Klopt, maar het is ook niet de eerste keer dat ik ermee rijd op Nederlandse bodem. Zei het dat die voorgaande Toyota Corolla een beetje was vermomd. Hij had een ander snoetje, hij had een ander logo op de klep staan en hij was ook compleet anders geprijsd. Kan ook niet anders, want hij stond in een andere prijslijst dan die van Toyota. Ik reed een paar weken geleden namelijk met de Suzuki Swayze en dat is een Toyota Corolla vermomd als Suzuki. En daarmee is het de goedkoopste nieuwe Toyota Corolla, ook voorzien van de vijfde generatie hybride aandrijflijn, die je kan kopen. Het kan zomaar €4.000 schelen. Is het een aanrader? Zit er een addertje onder het gras? Dat vertel ik je allemaal in deze video, gecombineerd met mijn eerste ervaringen op de Nederlandse bodem met de nieuwe Toyota Corolla, voorzien van de vijfde generatie 1.8 140 pk sterke hybride aandrijflijn. Ja, want de gefacelifte Toyota Corolla, het is wel meer dan zomaar even een wijziging aan een bestaand model. Het is niet zomaar even een nieuw spoilertje, een nieuw koplampje en wat nieuwe kleuren. Nee, Toyota debuteerde in die Toyota Corolla gewoon de vijfde generatie hybride aandrijflijn van de 1.8 als mede de 2 liter. En dat betekende om te beginnen een flinke vermogensupgrade van de 1.8 naar 122 naar 140 pk en voor de 2 liter van 180 naar 196 pk. Daarmee nam het vermogen lekker toe, maar de CO2-uitstoot ging niet omhoog. Sterker nog, ze werden overal gezien zelfs een stukje zuiniger. Maar het belangrijkste aan die upgrades voor de hybride aandrijflijnen, dat was toch wel de Europese engineering. Dit heeft er onder andere in geresulteerd dat de hybride aandrijflijnen, zowel de 1.8 als de 2 liter, ze leunen wat meer op het koppel van de elektromotoren. Kan ook niet anders, want die elektromotoren werden wat krachtiger. De lithium-ion batterij kreeg ook een vermogensupgrade en dat resulteerde er dus in dat de auto's een stuk sterker zijn geworden bij een lager toerental van de benzinemotor. Ja, gedurende de eerste kennismaking in het zuiden van Europa concludeerde ik al, ja, het zijn echt wel upgrades die ervoor zorgen dat die Corolla een hele sterke positie heeft gekregen. Zeker ook als vervanger van een dieselmotor. Want in het C-segment was een dieselmotor tot voor kort eerder regel dan uitzondering voor de zakelijke markt. Maar diesel, dat is een no-go tegenwoordig. En Toyota lijkt met die Corolla daar een perfect gat op te vullen. Die tussen een normale benzine en bijvoorbeeld de overstap naar een volledig elektrische auto in deze klasse. Want let wel, die zijn er nog niet zo heel erg veel. Maar goed, als particulier zou je dus ook kunnen opteren voor zo'n Suzuki Swayze. Ik denk namelijk dat zakelijk gezien, als we gaan kijken naar de lease tarieven, dan zal een Suzuki misschien iets minder aantrekkelijk geprijsd zijn dan de Toyota Corolla. Maar als particulier heb je daar gewoon niet mee te maken en dan tellen de keiharde euro's. En dat betekent in het geval van de Suzuki Swayze dat hij ongeveer €4.000 voordeliger is dan de Toyota Corolla als we gaan kijken naar een ongeveer gelijk uitgeruste versie. Instappen in de Suzuki Swayze doen we namelijk vanaf €35.795, terwijl de voordeligste Toyota Corolla kost dik €38.000. Wil je echter een mooi vergelijk aangaan voor een beetje leuk aangeklede versies, dan zal je bij Suzuki moeten opteren voor de Style uitvoering. Die is €2.000 duurder, €37.795. Maar bij Toyota kan je dan kijken naar een First Edition uitvoering van de Toyota Corolla. En die kost dan net geen €42.000. Dat is ook de auto waarin ik nu rij en de Style versie die heb ik ook gereden voor de Suzuki Swayze. Beide auto's zijn dan voorzien van de 1.8 hybride aandrijflijn met 140 pk en beschikken dan ook uiteraard over een standaard en automatische transmissie. Wel zien we direct een groot verschil tussen beide auto's, want voor die €4.000 meer krijg je bij Toyota wel net even iets meer Corolla voor je geld. Zo krijg je bijvoorbeeld een groot digitaal, volledig digitaal instrumentarium recht voor je neus.
heel erg mooi om naar te kijken. Verschaft je alle informatie, ook over hoe het aandrijfsysteem aan het werk is. En dat is bijvoorbeeld een groot verschil met het display dat Suzuki je levert, met eigenlijk twee analoge tellers met daartussen een digitaal LCD-schermpje. Maar wat ook een groot verschil is, is dat je in de Suzuki een 8-inch multimedia systeem krijgt met Apple CarPlay en Android Auto, draadloze verbinding. Zij het dat de Toyota Corolla een 10,5 inch groot multimedia systeem krijgt. Side note is wel, beide systemen zijn niet standaard voorzien van navigatie. Bij Suzuki is het niet eens optioneel mogelijk, bij Toyota wel. Maar met name het formaat van het scherm is toch wel een heel groot verschil zodra je achter het stuur hebt plaatsgenomen in die Swayze of de Corolla. Dit doet net even iets meer eigentijds aan. Zo'n groter scherm is net even wat duidelijker en ook de achteruitrijcamera is net even iets scherper om naar te kijken. Wel krijg je vrij gechargeerd gezegd bij Suzuki wellicht een iets veiligere auto. Ten opzichte van een First Edition Corolla uitvoering krijgt de Swayze een stijl uitvoering, namelijk Rear Cross Traffic Alert, een dode blinde hoek waarschuwingssysteem en Safe Exit Assist mee. En dat betekent dat er wordt gewaarschuwd voor kruisend verkeer aan de achterkant, ook bij het uitstappen middels een audiosignaal en als er zich een auto in de dode blinde hoek bevindt gedurende het rijden. Bij Toyota is dit pas standaard vanaf de GR Sport of Executive uitvoering. Voor wat betreft de basisveiligheid zijn ze wel gelijk met tal van airbags, waaronder een exemplaar voor de knieën van de bestuurder, een noodremsysteem met voetgangersherkenning, Adaptive Cruise Control, Lane Trace Assist en verkeersbordherkenning. Wat wel een groot verschil is aan de buitenkant, de Toyota Corolla staat op 17 inch lichtmetalen wielen als First Edition uitvoering, terwijl de Suzuki Swayze als Style 16 inch lichtmetalen wielen krijgt. Wel kan ik vrij stellig zijn, ik heb met beide auto's uitgebreid gereden, er is geen verschil voelbaar. Ook niet voor wat betreft het verbruik, maar daar ga ik later op terugkomen. Nee, beide auto's rijden, laten we daar even mee starten, fantastisch. Oh, wat heb ik toch die kilometers in de Corolla, maar ook de Swayze, genoten van het rijk comfort van de auto, gecombineerd met toch ook wel echt wel die sportieve inborst als je ervoor gaat. Ik vind echt dat Toyota met het onderstel van deze Corolla een mooi stukje afsteltechniek laat zien. Het is niet een overdreven sportief aanvoelende auto, maar als je dat wel wil, als je die sportiviteit naar boven wil halen, als je zegt van nou, ik ga eens even lekker deze doordraaier op de snelweg, dit klaverblad, deze toe- of afrit, daar ga ik eens even lekker voor, ik wil een beetje rijplezier omhoog halen uit het onderstel van die Corolla, dan stelt hij jou beslist niet teleur. Die TNGA-basis is ook onder de Corolla fantastisch. Maar wat ik gewoon het fijnste vind, is dat het vooral een auto is die op het gebied van verfijning en rijcomfort zijn bestuurder en inzittende echt ja, gewoon verblijdt met heel veel rust in het onderstel. Rust in het onderstel en voldoende veerwegen om ook bijvoorbeeld een drempel of een grote oneffenheid heel rustig en comfortabel te verwerken. Het is haast onderscheidend. Drempel af, hij veert in, hij komt rustig omhoog, hij stabiliseert direct en dit zonder ook maar enig moment te stug aan te voelen. Heel erg prettig. Je geniet in die Toyota Corolla echt van een rijcomfort dat hoort bij een auto die laag bij de grond ligt. En dat is het onderscheidende vermogen tegenwoordig ten opzichte van bijvoorbeeld de wat hoger op de poten staande crossovers. Al laat Toyota ook op dat vlak in die klasse zien dat ze het kunstje heel erg goed beheersen. Vergelijk ik hem met een verse concurrent als bijvoorbeeld de Peugeot 308 of de Opel Astra, dan voelt deze Toyota Corolla lager aan qua zwaartepunt, qua zitpositie achter het stuur, dan bijvoorbeeld een 308. Hij voelt ook zelfs iets lichtvoetiger. Vergelijk ik hem met de Astra, die is wat meer geënt op rijdynamiek en voelt daardoor overal gezien net even iets straffer aan. Groot voordeel is echter dat deze Toyota Corolla, dit is een hybride auto met dus het gewicht van een hybride en niet het gewicht van een plug-in hybride. En dat is een hele sterke eigenschap van deze Corolla, aangezien de 308 als mede de Astra enkel hybride zijn als plug-in hybride met het bijbehorende hoge wagengewicht. Kijken we naar de praktijkervaringen in Nederland met die nieuwe 1800-140 pk sterke hybrid, ja gewoon super, echt geweldig. Ik heb geen enkel moment bijvoorbeeld om te beginnen gehad van
Poeh, had ik nou maar die 2 liter. Die vermogensupgrade van 122 naar 140 pk gecombineerd met het toegenomen koppel bij een lager toerental zorgt er echt voor dat je in de praktijk geen moment vermogen tekort komt. Laten we wel zijn, dat vond ik ook bij de oude 1800 Hybrid niet het geval. Ook die 122 pk was meer dan voldoende, maar het verschil is wel echt merkbaar. Je hebt die net even wat meer push bij een lager toerental. Je hebt net iets meer reserves tot je beschikking staan en dat is gewoon heel erg prettig om te ervaren. Ik merk gewoon dat ik in de praktijk eigenlijk nauwelijks boven de 2000 toeren per minuut uitkom. Ga je ervoor, dan zoekt hij het toerental even op. Dan gaat hij kortstondig even naar de 4.500 toeren. Maar dat maakt niet uit, want de versnelling is dan even zo. Maar belangrijker is dat hij ook smerig zuinig is. Want zo omschrijf ik het gewoon. Het is ongelooflijk hoe efficiënt je met deze Corolla kan rijden. Ik heb de afgelopen testweek met de Swayze als mede met de Toyota Corolla gewoon een gemiddeld testverbruik genoteerd van 1 op 22. Ja, ik blijf erbij. Ik denk dat menig moderne diesel jaloers is op dit brandstofverbruik. Zeker die moderne diesels die zijn uitgerust met een roetfilter, nog extra nabehandeling in het uitlaattraject, etcetera. Dan mag je blij mee zijn dat je daarmee boven de 1 op 20 komt. Deze Corolla doet het gewoon beter met meer stilte, meer verfijning, meer vermogen uiteindelijk ook onderaan de streep en standaard een automatische transmissie. Ja, ik zie alleen maar voordelen. Ook zeker voor de particuliere bereiders, want een diesel wegenbelasting moet je niet willen anno 2023. Daarnaast merk je echt wel dat die 1800 Hybrid, dat de elektrische puff echt is verbeterd. Want ik rijd zo vaak elektrisch in een stedelijk gebied of van dorp tot dorp bijvoorbeeld. De elektrische puff is zo verbeterd dat eigenlijk die benzinemotor nauwelijks meer nodig is om te assisteren gedurende het accelereren naar bijvoorbeeld 50 km per uur. Daarnaast merkte ik ook geregeld op dat hij bij 100 km per uur ook soms elektrisch bleef rijden. Wat ook erg goed is bevallen is de samenwerking tussen het motormanagement en de radar in de voorbumper. Want middels die radar is de auto nu in staat om autonoom af te remmen op het overige verkeer, op jouw voorligger bijvoorbeeld. En dat betekent dat de auto adaptief remt op het moment dat jij het gas- of stroompedaal loslaat. En dat is heel erg prettig, want je krijgt daardoor een soort van one-pedal driving. En dat betekent dus dat je in stedelijk gebied eigenlijk nauwelijks je rempedaal hoeft aan te raken, tenzij je bijna tot stilstand wil komen. Kom je echter in de buurt van een auto of een verkeerssituatie, denk aan een scherpe bocht of een rotonde, ook dan remt die adaptief af en gaat de vaart er wat sneller uit, wordt de stroom die op dat moment wordt opgewekt weer in het accupakket gestopt. Heel ingenieus en het heeft nooit ook maar enig moment vervelend gewerkt. Ik vond het echt heel erg prettig. Ook merk ik op, heb ik ook in de Suzuki Swayze opgemerkt, dat Lane Trace Assist werkt heel erg kundig tegenwoordig. Een paar jaar geleden, ik kan het mij nog goed herinneren, reed ik de Lexus LS500H. Een auto van onderaan de streep, volgens mij was dat 193.000 euro. En toen was ik niet bepaald te spreken over Lane Trace Assist. De software van het Toyota concern was niet goed in staat om de auto kundig op jouw rijstrook te centreren. Nu, laten we zeggen een viertal jaar later, merk ik dat Toyota echt heeft gewerkt aan die software. Want de Corolla, maar ook de Swayze, blijven keurig tussen de lijntjes op jouw rijstrook. En dat is gewoon heel erg fijn rijden. Want je krijgt op dat moment echt level 2 autonome technologie. Maar goed, krijg je met die Suzuki Swayze voor 4000 euro minder echt een Corolla? Of zit er toch wellicht een addertje onder het gras? Nou, laat ik even duidelijk zijn, een echt altertje onder het gras zit er niet, maar er is wel een verschil waar je even rekening mee dient te houden. Zo koop je op papier een Suzuki Swayze bij een Suzuki dealer. Maar als jij die auto later gaat inruilen bij een andere autobedrijf, een ander merk bijvoorbeeld, dan zal het ook een Suzuki zijn. En nu hebben Suzuki's over het algemeen een uitstekende restwaarde, maar ik denk dat de restwaarde van een Toyota Corolla op den duur een stukje gunstiger zal zijn. En dat zou die 4000 euro op dat moment zomaar even kunnen vereffenen. Mensen zoeken namelijk naar een Toyota Corolla online op de tweedehandsmarkt en niet naar een Suzuki Swayze. En dat is dus best een lastig feit waarmee je dan te maken hebt. Wat ook een verschil is, is dat Suzuki een garantietermijn van 6 jaar hanteert met een max van 150.000 kilometer. Toyota hanteert een garantietermijn van 10 jaar met een max van 200.000 kilometer. Ook dat is een enorm verschil. Daarnaast, voor die 4.000 euro krijg je bij Toyota, zeker met die First Edition, een veel completer uitgeruste auto.
Denk aan dat grote scherm hier in het midden. Denk aan het volledige digitale instrumentarium recht voor je neus. Maar denk ook aan 17-inch lichtmetaal in plaats van 16. Een elektrisch te openen en sluiten achterklep. En het feit dat je ook nog eens €2000 extra neer kan tellen. En kan opteren voor een 2 liter hybrid. Want ook dat is niet mogelijk bij Suzuki. Je zit altijd vast aan de 1800. Feiten zegt er wel, en dat geldt voor beide auto's, het zijn verdraaid fijne en erg zuinige auto's om mee op stap te zijn. Je hebt met zo'n Corolla of zo'n Swayze echt een volwaardige, ruime stationwagon met het verbruik van een A-segmentertje. Sterker nog, een Toyota Aygo haalt dit gemiddelde verbruik niet eens, denk ik. En als je het mij vraagt, misschien ook zelfs wel op het vlak van ondersteltechniek. Want ik heb de afgelopen week van twee dingen optimaal genoten. Het aangenaam lage brandstofverbruik, de souplesse van de hybride aandrijflijn, maar ook zeker het rijplezier. En die no more boring cars gecombineerd met technologie, dat lijkt zomaar eens te gaan pieken dus. Vond jij deze video review van de Suzuki Swayze en de Toyota Corolla Touring Sports leuk en interessant en zeg je ik wil meer van Insta-autovlog zien? Volg mij dan 24/7 via Instagram, Facebook of Twitter en vergeet je ook zeker niet te abonneren op dit YouTube kanaal. Ik ben Erwin Verstegen en ik zie jullie graag in de volgende video. Doei!